Het schoonste stukspel van Geleen, dat is de Kongo, dat is de Kongo. Voorzitter van de kankerleden, de zullen graag vragen waarom dat toen de oud-jeugd mensen op het podium staan. Dat kon ik nu vertellen, want dat verdedigt is oud-Prinsen wel. Want deze lui hebben op de achtergrond vandaag, gans alleen, zonder ons, de artiesten, de kassa, alles verzorgd. En daarvoor een duidelijk applaus voor ons AJPK. Mannen, dat heb ik geweldig gedaan. We hebben alles wat toen een appje gekregen. Maar dat waren we ook. En voor de rest, bij Grootschop, ik ben Grootschop bij groep gehad. We hebben daar aanspraken gemaakt over de andere activiteiten die Geer voor ons gaan organiseren. En alles in eigen handje gaan doen. Alleen die hoofdvoors met gevraagd om geen geld, niet te veel. Maar dat kunnen we dan nog goed. Morgen de Buitenmasters afmars voor ons AJPK. Het schoonste stukspel van Geleen, dat is de Kongo, dat is de Kongo.